ben onder de bar geboren. Zo heet dat als je van jongs af in een café bent opgegroeid. Mijn eerste vader had een café in Haarlem, de tweede een in Amsterdam. Heel mijn familie zat in de horeca, zoals je ook families hebt van boeren of van binnenschippers. Tussen huis en hemel ligt de kroeg. Een oase van troost en verlangen. Niet voor lol moet je in het café zijn, maar voor het leven. Volledige vergunning van Midas Dekkers, een ode aan het café. Nu verkrijgbaar in de boekhandel.